se refiere. Y llena constantemente uma lavamanja regularmente. El único cura daba un mes, la ganada para después. Daba un mes y otro nada. Más se quiere ganar. Algo todos por, contra Simón, contra amor, contra corona, contra corona. Boa tarde na Pueblo de Bonaire, membro de prensa, unitor que está sintonizados. Bom menina nos conferência de prensa de AOE, Chabierne, 8 de maio. AOE de estúdio junto conosco, meeting senhor Eric Brakke, que é jefe de departamento de SZ2CN, que tem AOE para dar informação e também contestar perguntas tocante de arreglo de emergência de SZ2, que é o Ministério de Assuntos Social e de Labor. E também tocante a compensação de EZK, o Ministério de Assuntos Econômico e Clima, junto com ele também senhora Gideona Cecília, que é enfermeira de Serviço de Salubridade Pública, e também tem algo para contestar a pergunta e dar informação para mim que sei naturalmente, tocante a preparação de escola para a reapertura de aluno. Junto com ele tem também senhora Silvana Serfilia, que tem para contestar alguma pergunta que tem a ver com o abrimento de escola também e de aspecto social. Prometo que nós começar, me quero desculpar, gezag hebben para a AOE, e não tem AOE para motivo de outro compromisso que tem, e devido a esse, a melhor duna é cifra não para a AOE. A teste, 273 pessoas, nós temos 2 pessoas positivas, a recuperar 2 pessoas, e em quarentena nós temos 48 pessoas. Prometo me dar, senhor Brakke, a palavra também, me quer mencionar que ele faz uma introdução no papiamento para o meu artigo e depois ele sigue seu speech na holandês. Como que nota domina o papiamento muito bom ainda. Senhor Brakke? Aqui também de 2 oportunidades para informar sobre o arreglo de emergência de SZ2 e promebia estava 5 semanas passadas. Mientras tanto, o Ministério de Assuntos Econômicos também apone montante disponível para ajudar empresários. O arreglo não trata salário, pero gasto fijo. Unidade SZ2 está a executar todos os arreglos na Holanda Caribense. Ave me lo conta que está a situação atual e explica que está a planning para o período venidero. O bos não permite, me lo dona a informação aí na holandês. Ik zei net in het papiertje, maar 5 weken geleden mocht ik de noodregeling van SZ2 al aankondigen. En daarmee worden ondernemers geholpen met hun loonkosten. De bedoeling is om zoveel mogelijk mensen in Caribisch Nederland gedurende de crisis aan het werk te houden. 2 weken geleden, 23 april, is bekendgemaakt dat er naast de noodregeling van SZ2 een tegemoetkoming mogelijk werd voor bedrijven die aanzienlijke lasten hebben. Dit is een regeling van het ministerie van Economische Zaken. In Caribisch Nederland voert de SZ2-unit deze regeling uit, aangezien Economische Zaken geen uitvoerende organisatie hier heeft. Vandaag kan ik u informatie geven over de stand van zaken van beide regelingen. Tevens is het goed om stil te staan bij de aankomende periode, waarbij er naar alle waarschijnlijkheid geen toeristen op het eiland zullen zijn. Hoewel er over tal van zaken op dit moment niet met 100% zekerheid iets gezegd kan worden, wil ik toch wel graag met u delen wat de stand van zaken is en waar op dit moment aan gedacht en gewerkt wordt. En ik begin met de noodregeling van sociale zaken en werkgelegenheid. Deze is op 31 maart van dit jaar in werking getreden. De regeling is bedoeld, dat zei ik al, om werkgevers te helpen om de lonen te betalen. Zelfstandige ondernemers en ook mensen die hun baan hebben verloren door de crisis kunnen geholpen worden via deze regeling. Sinds de ingang van de regeling zijn er in Caribisch Nederland 3831 aanvragen ingediend. Dagelijks komen nog vele nieuwe aanvragen binnen. Inmiddels wordt voor 3039 personen een vergoeding uitbetaald. Het aantal aanvragen dat is afgewezen is op dit moment 164. Dat betekent dat 96% van de behandelde aanvragen is goedgekeurd. Het budget dat maximaal beschikbaar is gesteld door Sociale Zaken en Werkgelegenheid
bedraagt ruim $14 miljoen. Voor onze unit, 40 medewerkers, zijn dit echt enorme aantallen. Onze gewone werkprocessen lopen door. En ook wij hebben last gehad van het feit dat scholen dicht waren en dat medewerkers kinderen niet naar de opvang konden brengen. Om alles toch te kunnen uitvoeren, hebben we keuzes moeten maken. Als we de noodregeling op een normale werkwijze zouden uitvoeren, dan zou het veel te lang duren voordat mensen uitbetaald zouden worden. We hebben het uitbetalen als prioriteit 1, 2 en 3 aangemerkt. En dat is onherroepelijk ten koste gegaan van een deel van de service. Afwijzende beschikkingen, zoals ik zei, waren dat er gelukkig niet veel. Die zijn helemaal aan het einde verstuurd. Het is ook niet mogelijk om alle mails die binnenkomen direct te beantwoorden. De keuzes die wij moeten maken om goed en snel te kunnen uitbetalen, die zie ik als onvermijdelijk. Ik reken ook op uw begrip daarvoor richting onze medewerkers. Zoals eerder is bericht, vindt aan de voorkant een relatief lichte toets plaats. De meeste aanvraagformulieren zijn zo ingevuld door de aanvragers dat we zonder verdere vragen uit kunnen gaan van wat is aangeleverd. Er wordt verklaard en getekend voor het feit dat de aanvraag naar waarheid is ingevuld. Achteraf zullen we steeksproefsgewijs controleren. Ik heb al eerder uitgelegd dat ik ervan uitga dat er in redelijkheid gebruik wordt gemaakt van de regeling. Natuurlijk is bewust misbruik maken van de noodregeling een ernstige zaak. Daar zal, als dit later blijkt, zeker tegen worden opgetreden. Tot zover wat er tot nu toe is gebeurd met de regeling. Volgende maand, op 12 juni, gaat de huidige regeling aflopen. Iedereen snapt dat de problemen dan nog niet voorbij zijn. Het staat zonder meer vast. Net als in Nederland wordt er nagedacht over het vervolg. Daar is nog niets definitief over besloten, maar het ligt zonder meer voor de hand dat de regeling wordt verlengd. Zelf heb ik twijfels of we dat onder exact dezelfde voorwaarden moeten doen. Zoals de zaken zich nu lijken te ontwikkelen, komen we in een andere fase terecht. Een periode waarin bedrijven meer en meer open gaan, maar met een andere markt. De toeristen zijn weg, maar we hebben nog de lokale markt. En dat zal nog een tijd zo blijven. Ondernemers gaan nu ontdekken wat dat voor hen betekent. Wat is een rendabele manier van zaken doen in deze nieuwe setting? Als de regeling verlengd wordt met de huidige condities, dan bestaat het risico dat de loonsubsidie een rem wordt op het weer oppakken van het ondernemen. Als het financieel beter is om dicht te blijven in plaats van open te gaan voor de lokale markt, dan doen wij ons werk niet goed. Ik vind het best ingewikkeld op dit moment om te bedenken en te bepalen hoe we dat nou het beste kunnen regelen de komende tijd. Dat gaan we wat mij betreft dan ook niet alleen met onze Haagse collega's bedenken. We willen graag gebruik maken van de kennis en ervaring van de partners in de Centraal Dialoog om met ons mee te denken. Samen met hen en alle bestuurscolleges kunnen we het departement in Den Haag goed adviseren. Mijn ervaring is dat met zo'n advies veel wordt gedaan. Uiteraard wordt u meteen op de hoogte gebracht als er meer concrete uitkomsten zijn dan dit. Dan ga ik nu over naar de tegemoetkoming van economische zaken. Vanaf 23 april is het mogelijk om een tegemoetkoming aan te vragen voor vaste lasten, dus naast de loonkosten. In Nederland heet dat de €4000-regeling en die is in Nederland beschikbaar voor de sectoren die het hardst geraakt worden door de crisis. Voor Caribisch Nederland is het toerisme zo'n groot deel van de economie dat is besloten om de regeling open te stellen voor alle ondernemingen die aan de voorwaarden voldoen. Dus ongeacht de sector waarin je onderneemt. De regeling is bedoeld voor bedrijven die hoge vaste lasten hebben. En die krijgen eenmalige vergoeding en dat is $4400, hetzelfde bedrag als €4000. Er zijn 2 belangrijke voorwaarden waaraan voldaan moet worden. Je moet $4400 omzetverlies hebben en je moet $4400 vaste last hebben in de periode tussen 13 maart en 12 juni. Dat is dezelfde periode waarin ook de SZW-regeling loopt. Voor alle duidelijkheid, deze bedragen zijn niet per maand, maar zijn voor de hele periode. Dus het komt per maand neer op een bedrag van net onder de $1500... wat je aan vaste lasten moet hebben om gebruik te kunnen maken van de regeling.
Er zijn op dit moment 495 aanvragen binnengekomen voor de regeling van economische zaken. Daarvan zijn er inmiddels 345 ook daadwerkelijk uitbetaald. 46 aanvragen komen niet voor inwilliging en aanmerking en 106 aanvragen zijn op dit moment in behandeling. Het maximaal beschikbare budget vanuit economische zaken is $10 miljoen. Dus met de 14 miljoen van SZW is er $24 miljoen voor de eerste fase beschikbaar. Als ik kijk naar het aantal aanvragen dat we nu binnen hebben, gaat die $10 miljoen ook toereikend zijn. We hebben inmiddels best veel vragen gekregen over de hoogte van dat bedrag, die $4400. Want er zijn best veel kleine ondernemingen in Caribisch Nederland en die halen die drempel niet. Dit is van tevoren onder ogen gezien. Daar hebben we ook over gesproken met het ministerie van Economische Zaken wat nou verstandig is. En ook mede op ons advies is gekozen voor het Nederlands bedrag. Dat hebben we geadviseerd omdat we volgens ons anders onvermijdelijk in het frame zouden terechtkomen van een tweederangs regeling. En dat was wel het laatste wat we wilden. Feit is wel dat de hoogte van het bedrag een zegen en een vloek tegelijk is. Ondernemers die voldoen krijgen hetzelfde bedrag als ondernemers in Nederland. Maar tegelijkertijd weten we dat er op de eilanden juist heel veel kleinere ondernemingen zijn die de drempel niet halen. Zij vallen buiten de boot. Met het ministerie van Economische Zaken zijn we nu aan het bekijken of we hier op korte termijn een oplossing voor kunnen bieden. Bijvoorbeeld met een tweede optie, met een lager drempelbedrag en ook een lagere uitkering. Dat zijn echte beslissingen die op het hoogste niveau genomen moeten worden. En dat is in dit geval de staatssecretaris van Economische Zaken en de minister. Die hebben nog geen besluit genomen, dus ik kan nu niet beloven dat die tweede variant er is of gaat komen. Maar we zijn er wel mee aan het werk. Ik heb wel getwijfeld van, zal ik er nou wat over zeggen of niet? Want concreet is het dus nog niet. Maar ik vind het uiteindelijk beter om transparant te zijn over wat we proberen dan dat ik hier nu maximale zekerheid kan bieden. Afsluitend wil ik nog het volgende kwijt. Alle informatie over beide regelingen en de aanvraagformulieren staan op de website van de Rijksdienst Caribisch Nederland. Daar staat ook een Q&A bij. Deze informatie wordt steeds geüpdate en is ook dus actueel. Bij belangrijke veranderingen, en ik zei net dat er al een paar in de pijplijn zitten, zullen we uitgebreider communiceren, onder andere via persberichten en de Facebookpagina van RCN. Ik wil tot slot van deze gelegenheid gebruik maken om mijn grote waardering uit te spreken voor de medewerkers van de unit. Hun tomeloze inzet is de basis van waar we nu staan. Ook wil ik de Kamer van Koophandel op Bonaire bedanken voor een waardevolle bijdrage. Zij zijn een goede vraagbaak voor de ondernemers als het gaat om beide regelingen. Tevens wil ik de andere partners noemen in de Centraal Dialoog. De werkgeversorganisaties die vanaf het allereerste begin met ons hebben meegedacht en feedback hebben gegeven. De vakbonden en het bestuurscollege voor een nuttige signaalfunctie en een meedenken. En dat geldt ook voor de bestuurscolleges van Saba en Sint-Eustatius. Dank u wel. Dank u, senhor Braga. Prometo me passar a palavra over para a senhora Cecília. Me quis recordar of repetir o que o senhor Braga a mencionado no papiamento rato. Toda a informação que ela dona tem também no nosso website www.rijksdienstcn.com. Com pergunta e contesta também que hora de update regularmente. Pois se não por a volta turcos no holandês, por aqui no papiamento também no nosso website. Palavra está na senhora Cecília. Em quadro de crise de corona, nós como celebridade pública temos um rol muito importante. Seguramente para a higiene. Nosso povo sabe isso aqui, mas simplesmente nós temos que pôr mais ênfase no momento aqui e vir mais consciente e fazendo isso aqui na parte de nosso costume. No começo de crise, nós vamos pedir para visitar e para que nós noodkinderopvang e assim na 13 tips adiante, consejo nan, kiko nan tingo ajustar, kiko na mesa assim, kiko tá mais fácil, etc. Lo que também me tingo elaborar e budget, nós acolhida nan para nós grande nan. Essa aqui nan aqui na Bonaire também lo vamos visitar.
mira que el siguiente semana, próximo semana, nós lo toma contacto para que acogida na dinheiro grande. Nossa papi que cabeçante na acogida para muita, diretora da escola e também maestra aqui na Bonaire. Te liberando enquanto higiene que turma se tem conta com ele. Aspecto não de conversação que nós elaborar e fazer, tá e promete a ventilação, tá importante para ventilar o lugar e classe não, simplesmente dori abrir porta, ventana não e laga viento circular. Limpeza de mobiliário diariamente. Já acolhida não para muita, nós pensa riba comoda não também quando não usa para cambiar, bruque de muita não, de baby não. Também essa que me suaro limpar cada vez que eu vou usar e também lá que essa que seca, prometo que vou usar para outro muita. Simplesmente dori usando água, o sopo seja pouco sabão e depois desinfetar essa aqui também. Limpeza de toalete não, também me suaro limpar diariamente e hasta me precisa com regularidade riba dia. Sempre me se limpia, acaba de desinfectar. Isso também é ponto importante que nós não podemos desinfectar se nós não a limpia para mim. Outro ponto que nós elaborar e fazer é o lavamento de mão. Essa aqui me se toma lugar frequentemente e também intensivo. Nós temos vídeo não, tem post não também que está indicar como se faz. Essa aqui de frega a mão, de moer a mão para mim, põe sabão, frega essa aqui devidamente, e tudo é movição que tem para fazer durante duração de 20 segundos. Depois, água, essa aqui bom, espula, quita a escuma ou de crunch de água. Depois, seca a mão com papel e tira o papel a fora. Para com essa aqui, não se tem suficiente sabão líquido, seja de dispenser ou de bottle que está pompa, saca essa aqui, e também papel desejável, e também suficiente saco não de sushi. Nós elaborar roupa de frequência, que hora é o momento apropriado para nós lavar emocional lavar mão. E também é profissional não. Momento que emocional chega à escola, acolhida, e também é momento que emocional abandonar essa aqui. Ora acaba o uso de toalete, ora acaba hunga para fora, e também back para dentro da classe ou do grupo. Também prometo comer e beber. Depois de acaba, cambia cada bruque, nós profissionais não seguro, nós lava nos manos também devidamente, prometo que nós siga para o seguinte muito. Ora que nós ajuda é muito na supla na niche e também limpa na niche de nós muito não. Outro ponto também que nós elaborar e fazer é tapamento de tos, o tá roupa, nós atender roupa cabatura dia na temporada aqui, usando ploy de elbow, instrumento também, mas se tapa essa aqui, usando ploy de elbow, ou papel que nós recebemos fora. Donamento de mão, nós não permite. Algo, ponto importante também que nós papel over de gele, está over de aglomeração de maior, seja na escola ou também na acolhida na pamucha. Nós aconselhamos para fazer essa aqui, lá é maior, está menos possível riba o terreno de escola ou o terreno de acolhida pamucha. Nós estamos muito contentes com a escola mês a tomar contato com o maior, donando uma instrução duidelijk, muito compreendível que quando nós fazemos e quando nós vai pagar a situação completamente começando de aluno a outro. Escola me se tem conta também e a acolhida não de pamucha, durante 50 pessoas juntos, incluindo o profissional. Quizás onde é ponto não opção tá parte e grupo não de muito não e lá na vai para for de 2 ou de 3 viajar nos provisa. Momento não nos não te permite nós aconselhamos para não permitir muito na acolhida ou na escola. Esse aqui é o momento que muitos estão sentindo super malo e também com quentura 38 graus vai arriba. Acompanhar seja com tos, ou instrumento, e porta dolor de garganta também junto com ele. E também problema com a rosteia, ou está sentindo o mesmo benauto. Muita está permitida para a escola, back depois de 24 horas, com esse sintoma não passa.
sempre vai, maior tá bom para tomar bom conta de EU. Cada maior conhece na mocha não e nessa kiko tá ponto não quando tico para extra tino riba je e para saúde de mocha não. Lo que nossa papia também tá bakina de água, bakina de santo, compra vai com essa kinang, do ter na limpi, tapa nang, costan de material na de hunga que ora usa, ora acaba usa lava nang, seca nang, para nang para usa para o seguinte dia. Para o desenvolvimento de nós mocha não é importante, para nós mocha não porta na school back. Não tá tupa na amigo não de classe, não tá tupa na juffrou, e sempre vai tá bom para fazer essa aqui, de uma maneira safe. E tá pensei salubridade pública, assim tá com a cabeça na escola maneira mais vista anterior, e também juffrou não, e também a corrida não para mucha, para nós fazer essa aqui de uma maneira mais safe possível. Nós de salubridade pública, a SORU também, nós podemos material não, nós mucho não, entre outro vídeo, conscientizando não da importância de higiene. Poster, que também está especialmente desenhado e também dirigido para nós mucho não. Meu serviço também, nós estamos muito contentos de por mirar com nós profissionais não, tanto na escola como acolhida não para mucha, tastina, bombeza, buscando material não, está ajudando outro. Para assim, nós mucho não, na escola não, está muito mais bom informar e também de suficiente material que não por sim, nós mucho não. Também de uma lista de corona, o vírus de corona, dispensa. Lá que nós usamos o período aqui, assim, nós vamos nós mesmos valoramos a importância de higiene, fazendo isso aqui, parte de nosso costume, cuidando nós mesmos saúde e também de nosso próximo. Nós também passamos agora over para a parte de pergunta. Sorry, nós também passamos vídeo para mim. Então, depois nós passamos over para a parte de pergunta. Como me brinca contra a corona? Door de tenen me mes na e regla de higiene. Door kun não tem nenhum remédio nem vacuna para brincar contra o vírus de corona. A única maneira que por stop de plama o vírus, da dor de stop é de bula de gente para outro. Pois cada de nós porta herói contra a corona. Ora gente tem o vírus e é tosa of mister, o vírus da bula den airo e é saque por pega, por exemplo, riba mesa ou riba man de porta. Se gente mishi ku e man de porta aqui e depois põe sua mão na sua nariz, na sua boca, ou frega seu ovo, e vírus por dentro de sua curva. Esta aqui está vídeo que eu trabalho assim muito não com para over de vírus de corona de uma maneira hopi criativa. Nós também passamos a você para a parte de pergunta, então nós sempre uma pergunta que abrimos nos monitor, que está para o senhor Erik Brakke de parte de Mega FM. Het een pergunta bastante largo. Los van de 2 regelingen die u zojuist heeft besproken, is er in Nederland een paar weken geleden ook nog een extra regeling in het leven geroepen om lokale pers te ondersteunen. Kan de lokale pers hier ook op deze extra steun rekenen? Zoals u weet is de pers hier volledig afhankelijk van advertentieinkomsten en deze zijn sterk teruggelopen. Gezien de voorlichtende rol kunnen deze bedrijven ook niet zomaar sluiten? Ik begrijp de vraag. Het is geen vraag over wat het ministerie van SZW iets over te zeggen heeft in eerste instantie. Ik weet het antwoord zo niet. Volgens mij, ik heb in ieder geval niet gehoord dat er over gesproken werd om dat ook voor hier te introduceren. Maar ik ben bereid om dat na te vragen, dus dat zal ik doen bij de collega's in Den Haag. Of daar mogelijk sprake van is of niet. Dus dat zullen we nog op terugkomen. Graag. Oké, a pergunta estava tocante de se tem arreglo para a prensa também, como que a acordo Pisaco tem arreglo assim na Holanda, e meneer Brakke a bisa que no por conta se contesta e 1, 2, 3 aqui não parar, pero está disposto para informar tocante de essa aqui.
Nós vai para a seguinte pergunta, nós temos pergunta de estúdio também, Awe? Sim, nós temos junto com nós senhora Silvia de Leon, die Bonaire.nu e Best Reporter. Aan wie is de vraag gericht? Meneer Brakke. In Nederland is er een klein krediet corona in het leven geroepen voor kleine ondernemers. Gaat deze ook gelden voor Caribisch Nederland? Daar wordt nu over nagedacht en dat moeten we ook betrekken bij hoe de noodregeling er in de tweede fase gaat uitzien. Want die regeling ziet ook op omzetverlies en dergelijke en dat raakt ook aan het punt dat ik eerder adresseerde of waar ik over vertelde. Namelijk dat dadelijk bedrijven open gaan, maar dat de omzet in een 1,5 meter samenleving en op deze eilanden ook met minder klanten natuurlijk er anders uitziet. Nou, dat is iets wat we erbij zullen betrekken. Dat is een manier waarop je het kan regelen. Je kan ook proberen in je noodregeling daar een voorziening voor te treffen. Maar we zullen sowieso het omzetverlies gaan betrekken bij de tweede fase. Ok, a pergunta estava tocante lo que senhor Braca mencionado em sua speech também. Se tem arreglo para a companhia na mais chiquito klein credit, que na Holanda também está na vigor. E o senhor Braca a contestar quando está bezig tá o que vai passar com essa a seguinte fase de arreglo de emergência. Nós temos mais perguntas? Nós temos perguntas via nos monitor? Sim, nós temos uma pergunta dirigida à senhora Serfilia, de parte de DCTV. Já como o problema tá o tráfico que está pegando na escola amplia Papa Cornés, de como não amplia o horário de dentro da escola para emuchanang de 7 para 8 am, em vez de laga emuchanang perde assim tanto dia de escola. Então, traduzir mesora no holandês. Gezien het probleem van het verkeer dat vastloopt bij de brede school Papa Cornés, waarom is er niet, is de tijd wanneer de school begint voor de kinderen van 7 tot 8 gezet, in plaats van dat de kinderen zoveel tijd uit school verliezen? Ik ga gelijk beginnen in het Nederlands. De scholen hebben vergaderd, dus de school heeft ook met de leerkrachten vergaderd. Het is nu een periode van een week, dus in een week gaan ze bekijken hoe dat gaat. Deze beslissing is genomen puur vanwege de veiligheid. Dus buiten het schoolterrein met verkeer en verkeersveiligheid en ook veiligheid van de kinderen om binnen het schoolterrein te komen. Dus als we dat ook in een andere tijdspad hadden gekozen, dat betekent dat aan het einde van het schooltijd ook weer dezelfde groep kinderen, dus tegen de 400 en tussen de 400 en de 500 mensen het schoolterrein gaan verlaten. Dus dat is een keuze die ze nu hebben genomen en ze gaan binnen een week kijken hoe dat gaat. Ze hebben ook vergaderd en gezegd van oké, in een week missen de kinderen niet zoveel. Dus ze zijn aan het bespreken van hoe het beter zal gaan. Dus na papiamento, a escola reúne com os docentes, a escola reúne também com a parte de tráfico, lo que kunang as correta para a seguridade de emuchanang. Nós por atender na diferente rádio, awe camina com a schoolhoofd abisa com tapa a seguridade de emuchanang, tawak pa a parte dividir o grupo na dois. Den esima aqui, lo waku por saca caminho, esse aí também está dentro deliberação na comissão acaba com abre e mone saca e caminho, anto ere wak se na momento que tem duas entrada e salida, com ere e peso de tráfico também menos. Danke, senhora Serfilia. Nós seguimos a seguinte pergunta para a senhora Serfilia Mes, de Rádio Bibo Live. Para o maior não que tem que vai trabalhar, atender na conta promeco laga e muito não queda casa? Me que vou repetir que esta é uma decisão de escola, então a escola está deliberar e também o governo está deliberar qual é a melhor maneira para assim. Esta é uma decisão que na Hayanang tem que tomar para a parte de segurança.
Anto si ting mayor ko ting problema ko ese pa ko e parte di opvang of mucha nan ko ta keda kas e tabir un situação hopi inseguro tá bom para laga nossa anto ore junto nós tá busca solução me tá bisa ko eta un situação ko tá ko a sali apresentar ko escola no a premira anto ore junto nós tenho busca a solução. Het is een situatie wat nu gelopen is op deze manier. Dus de school moest ook een beslissing nemen. Dus ik denk van als er ouders zijn die daarmee in de problemen komen en daar heel veel last van hebben. Ik denk dat het kan ouders zijn die ook in de cruciale beroepen zitten. Om even te laten weten dat we dat kunnen registreren en kijken van hoe we dit samen kunnen oplossen. Het is een oplossing van nu voor een week. En dan gaan we verder kijken hoe we het verder kunnen oplossen. Dank u, senhora Serfilia. Nos siguiente pergunta via monitor, também está dirigida a senhora Serfilia de Rádio Bibo Live. Avisa que mucha não por pega outro, pero toch a opta para parte cada classe de dois. Aclaração riba e ponto aqui, met de traductie met voor in Hollandees. Er werd gezegd dat andere kinderen niet kunnen besmetten, maar toch is er gekozen voor de optie om de klassen in tweeën te verdelen. Kan je dit verklaren? Ja, dit punt gaat niet over het besmetten. Het gaat over de veiligheid van de kinderen. Dus hoor ik opta school opta pa parte na dos pa motivo de entrada de dentro de escola pa verkeersveiligheid. Essa é uma decisão que nós não me se pode na dúvida no momento na aqui para sobre na haia não com essa situação. Então é hora aí nós também eta simang me que pedi maior na turene tige indulgência para nos wak com eta bai para sobre que nós me se compreender também que tem maior que tem uma de 4 anos não propõe na parte para fora lá na sala cana bai para louco auto na de 30 se nós visitamos uma aglomeração de 5 gente que tá 30 escola então eta para meio de ecaia que tá sali para trás de casa de pueblo eta vira roupa difícil. Itu vira muito difícil. Escola em essa situação, me quer que nós juntos temos que solucionar a parte aqui, mas tem que passar lá, nós vamos com ele também. Dank u, senhora Serfilia. Ja. A seguinte pergunta arriba nos monitor está dirigida ao senhor Brakke, de parte de NOS TV. Als ik de regelingen hoor, moet ik vragen, waar komen de taxis te staan? Ik denk dat het bedoeld wordt van, vallen de taxis er ook onder? Het antwoord is dat dat zo is. Taxichauffeurs of taxibedrijven kunnen voor beide regelingen in aanmerking komen. Dat gebeurt ook. We hebben ook mensen met een taxibedrijf in de SZW-regeling zitten. Wat we wel merken is dat er een aantal beroepsgroepen zijn, en daar zijn taxichauffeurs er één van, die niet allemaal opereren binnen het circuit van de Kamer van Koophandel, die niet bekend zijn bij de Belastingdienst. En dat zijn wel voorwaarden om als ondernemer te worden aangemerkt voor de regelingen van de Rijksoverheid. Dus op het moment dat je, terwijl dat verplicht is, geen Kamer van Koophandelregistratie hebt, dan kijken we bij de Belastingdienst van, ben je daar bekend als bedrijf? En als dat niet zo is, en dat zou in het geval van taxichauffeurs het geval kunnen zijn bij sommigen, dan kom je niet in aanmerking voor de regeling, dat klopt. Maar aan de andere kant, als een taxibedrijf gewoon belasting afdraagt, of in ieder geval aangifte van belasting doet, en die bedrijven zijn er ook, die zitten ook in de regeling. Oké, na papiamento e pergunta tabata ora como entende tocante arreglo nang mita punter memes unda e taxi na tapara e senhor Brakke a contestar com e taxi na também tá caibo de arreglo de emergência de SZW tanto pode ser como é de compensação de IZK e naturalmente se táxi of qualquer companhia não está registrada na Câmara de Comércio, se não está paga belasting e naturalmente não está caindo na remarque e ori para ganhar a compensação ou fazer uso de arreglo. Nós temos mais perguntas dentro do estúdio? Não? Se nós não temos mais perguntas, me quer chamar Unitur danke para a sua atenção e te chamar outro semana, que Deus quer.
prepara